Boys en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar ja, leuke filmpjes voor je. Want... ja, het is nou... Tomketiet. Ja. Het is mooi hitje. En daarom maak ik trakteer je op squallen. We maken je wat lekkers voor de oren bij hem. Wat? Show maar. Ja. Tonke mandje altijd bleer, tonke meiding krulint heer, meiding hoentje sabre taal, harkje gauw naar dit verhaal. Trakteren. Cornelia had een doze met slingers in de hand. Wat was toen maar die slingers, Cornelia? Wist u dat net, Romke? Waar had Monik alweer zien jullie? Nog 1 nachtje sliepen, hè, Cornelia? Ja, dan is het grutfeest. En ik moet ik trakteren op squallen, Cornelia? Dat vanzelfs, Tomke. Maar wat was dan nou juf Klaasje in oren bij een jaand? Mandarijntjes? Die zijn heel zoen en lekker. Cornelia liet een poedermandarijntje zien. Zo, haast allebei vind die lekker. Tomke skoddert van nee. Ik vind ze wel heel lekker, Cornelia. Maar ik vind het net leuk om op te trakteren. Ja, maar wat was dat dan, Tomke? Een bananenboordje met een Fries vlagje. Of een stukje worst met een augurk. Of een worteltje. Tomke denkt heel diep nee. In één witter het. Is moeskes, meidje, Cornelia? Van stukjes cheese? Ja, dat is leuk, Tomke. Maar je eerkes van de augurk. En een stut en eren van drop en snorrierkes van prikkers? Moezen? Waar trakteert er nou op moezen? Ja, maar met een lekker stukje worst. Cornelia en Tomke gaan aan het werk. Cornelia maakt de moeskes van cheese en Tomke met de stut en de eren eronder zetten. En stokjes voor de snorrierkes erin prikken. Oh, dat waren prachtige moeskes, Tomke. Zet ze maar kou op deze schaal. En een skofke binnen moezenkleer. De schaal is haast vol. Ik toch even zilverpapier op de schaal heen. Dan kunnen wij maar een zatte schaal met een squallen nemen. Zo. Het is nacht. In de kamer hingen slingers. Op het onrucht in de keuken staat de schaal met de cheesemoeskes. Tomke en Cornelia sliepen. Romke snorket in zijn koer in de keuken. Ineen gaat het zeft van trip, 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 trip op de vlier van de keuken. Trip, trip, trippe, trip. Toch of jouwe poortjes. Snuf, snuf. Nog een gries snutje met snorhierkes. Bij het oorlog bloedt het grieze bisje met de lange stut steen. Snuf, snuf, wat roekt het daar? Zie, het komt bij het onjocht bij. Het bisje klimt bij het onjocht omheen. Het rent om de schaal heen en dan kroept het bist onder het zilverpapier. Alleen een stukje van zijn stutje komt er nog onder te uit. Knisper, knisper, njam, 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 liet het. Dat smaakt het. Wat jij ik daar? Dat is hier niet de keuken. Daar jij ik het weer. Het komt bij het oorjuchtwij. Misschien wel een dief. Romke klimt uit zijn koer en sloept heel zacht naar het onjocht. Nou weet ik het zeker. De zittingen bij de cheesemoeskes van Tomke. Dat mooi net. Romke springt op het onjocht. Ha, ik zeg het stutje van het dier wel. Wacht je, dan zal ik die even krikken litten. Smarige dief.
Cornelia en Tomke schrikken wekker en draven in de pyjama de keuken in. Hé, Romke, waarom blast ons zo midden in de nacht? Toen maken ze de hele buurt wekker. Ja. Stoute hoen. Oh, er is een beest, Cornelia. Huh? Het eet van het ziesmoesjes van Tomke. Nou, Het beest zit onder het zilverpapier. toe Cornelia. Als eet het best al mijn ziesmoesjes op en dan kan ik net trakteren bij juf Klaske. Heel voorzichtig tilt Cornelia het zilverpapier op. En wat shot ze daar? Oh, nog een moeske. Hoe komt die hier nou? Ja, dat weet ik ook net. Maar hij vindt die zeesmoeskes wel heel lekker, Tomke. Gelukkig gaat er maar één moesk op eten. Ik maak je morgen wel een eindje. Maar wat doet er nou met het echte moeske, Cornelia? Ik zet tussen de ogen niet het gauwboeten door, Romke. Even later verdwijnt het moeske de tuin in. En zullen Cornelia, Tomke en Romke weer op bed. Doe eerst haast op echte moeskes trakteren, Tomke. Ja. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Ja. Het sop. Sop eten wij met een lepel. Sop eten wij uit de bord. Sop is hier. Ik denk dat ik eerst even blazen mat. Ja. Het is heel druk op het parkeerterrein als Pier en Marieke daar met haar een skelter komen. Dan zullen ze nog één vrij plakje. Maar, zij net al in, hè? Ja. Oh, Romke. Pier en Marieke jonge zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krijgt ik als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Parkeren. Douwe de Vries, de uitviener, had van de skelter van Pier en Marieke een twashitter maken, met een motorke op zinne-energie. Dat laatste witje niet. Pier en Marieke broeken het motorke ook alleenig in neetkevallen. Joet binnen ze maar de skelter naar de supermarkt om een paar boodschappen. Hé, daar laten we de skelter haast. Wat bedoelst? Nou, als wij in de winkel binnen. Daar laten we de skelter dan zo lang. Waar de winkel? Er is geen plak. Er is in al die winkelkarkers. Ah, we sjoggen wel. Oors gewoon op het parkeerterrein bij de auto's. Oké, hast die fietslot, Bidi? Ja, ik zet hem wel vast. Wat tochst? Oh jee, hé, maar Sjen, wat is het druk. Het hele parkeerterrein zit vol. Tjee, wat een auto's. Oh, zo. Daar achterom. Kijk, hier krijgt een auto voort. Daar zetten we hem del. Vlug, voordat die order is. Oké, traapje. Hudder, er zit al een auto achter u. Ik ken het, Hurder. Maar hij komt met je dos net voorbij. Het is een dikke patsie, jong. Een heel grote auto. Ja, kalm maar. Ik ken het, Hurder, beste man. Misschien wil er hier ekkel staan. Maar wij zijn eerst. Haha, mooi plakje. Maar Sjen. Mooi toch zo? Alle ronde. Hier, die man wil je staan. Nou, die man mij je wil staan, maar zijn auto net.
hier maar jij de wijze matten. Maar als het nou leuk wordt. Jammer dan. Kom mee, was het tas? Oh, wacht even. Het slot. Hij moet nou zeker op slot. Anders komt er meer rek nog bij. Zo, een hoze vast. Kom maar, let helemaal mooi muziek, meidje. Die man komt eraan. Hey, Jim daar. Zet dat ding aan de kant, de kinderen staan erin. Sorry, maar we moeten eerst even naar de winkel. Maar een kwartiertje ben we hier weg, meneer. Ben je hem nou helemaal met joggen? Voort maar dat ding, ik moet er steen. Het plakje is bezet, jammer genoeg. Wij winnen eerlijk eerst. Hak neer met de meidje. Op zoutje nou, wat zullen we nou beleven? Ik steer met een auto. Ja, en wij met een skelter. Dag meneer. Kom. Maar dit is een plak voor auto's. Alleen voor auto's, heb je hem dat begrepen? Maar op dat bord daar staat... voertuigen uitsluitend parkeren in de vakken. Dus dit terrein is voor voertuigen. Ja, en een voertuig is een ding met je motor. Een auto dus. En als je nou net als de zonemeter aan de kant keert met dat stomme ding, dan bel ik de politie. Ik liet bij je net aan de kant zetten door een paar snotapen. Nou, toch jou de politie de groeten? Wat? Wij zijn in de winkel, als u ziekje. Wie de frisdranken? Wat? Als Pier en Marieke een kwartier later werd naar de winkel uitkomen, zag ze krek een politiebusje het parkeerterrein oprieden. Tje, daar. De politie. Die vindt dat echt de politie bellen. Wat een oorsteller. Maar hoe maakt het nou? Hij schrijft ik nou een bekeuring. Een bekeuring? Hoezo? Wij hadden toch niet het verkeerde in? Kom dan maar. We gaan er gewoon heen. Net te bang. Ik weet niet, Ja. Daar komen ze. Dat zijn die apenkoppen die hier het hele parkeerterrein in beslag nemen. Nou, het hele parkeerterrein? Ja, mansje. Toen hies misschien toch dat ik de politie net bel je hoor. Maar ik liet me hier net terug een paar snotapen aan de kant zetten. Politie, je kunt nou zelf zien wat ze erin hebben. Ik zeg het ja. Is die skelter van Jim? Ja. Nou, van uw beiden. En Jim kan wel lezen, nou. Wat staat daar op dat bord? Voertuigen uitsluitend parkeren in de vakken. Nou, dat hebben wij dingen. Maar voertuigen binnen auto's en zo. Dingen met een motor. Dingen met een motor. Die mij hier parkeren. Ja, correct. Dit is je net bedoeld voor fietsen of zo. En een skelter is een soort van... Ding met een motor. Nou, kom Marieke. Stap maar op. Wij zullen uw voertuig hier even wijrieden. Dan is dit plakje weer vrij voor een dikke auto. Dag. doei. Pier had het elektromotorke inskekelen en met een kalm gonkje rieden ze het parkeerterrein af. Marieke wuift vriendelijk naar de politie en de dikke man die maar iepen moelen naar haar steen te zien. Hey, misschien krijgt die dikke kerel nog zelfs wel een bekeuring. Hoesa, waarvoor dan? Zijn auto had de heel diep boeten de vakken stien. Oh ja! Nou hoi! Ja. De rommel. De rommel. De rommel. Daar lijkt rommel op het dik. Een poetsje en een blik. Waarom het die rommel op? Dat dacht ik. Ja. En een blik, waarom met die rommel op? Rommel op, rommel op. Waarom met die rommel op? Dat
Waarom met die rommel op? Dat toch ik? Oh, denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoog. Hoi. Auw. Nog. Hè. Ga nou gauw naar je Tjiltje YouTube-kanaal voor leuke filmpjes.